Door blessures bij Van Boksel en Schepers en een schorsing voor Guit mist Cambuur een protte spelers. Krijgt voor de wedstrijd komt Kevin Diaz direct nog bij, want die is huid worden. Dat betekent een protte verhoring in de basis en daardoor kan deze Alexander Prent zien debuutmatje bij Cambuur. En hij docht het aardig. Hij krijgt de vrije trap, die naam weer terug Ozan Turk en bij de tweede peel kopt Gijs Luiring de bal binnen. Maar skiezochter Kamphuis kart het doelpunt aan. Maar waarom? Want Saffel is er toch net onderhaan. Ja, de scheids die doet heel duidelijk zijn handen vooruit, duwen. Maar goed, kijk, als jij springt en je tegenstander springt niet, dan moet je op een gegeven moment weer terugkomen op aarde, zeg maar. En ja, dan kom ik op hem terug die een beetje voorover staat en dan fluit hij af. Maar goed, dat heeft niks met het luchtduel te maken, want ik heb de bal al gekopt en ik spring gewoon hoger. Dus ja, ik weet het ook niet. Het liep er sterk op dat Cambuur een zuivere goal onthouden wordt. Maar ook bij Volendam mopperen ze, want er wordt vlagen voor boetenspul voor Platje, die het vervolgens maar een keurig stiftje aanmaakt. Maar ook dit feestje gaat net terug en als we de verhelling zorgen, dan is het echt op het randje. Voor hetzelfde hield maar het teruggaan en zakklaaien beide ploegen over de arbitrage. Want even later had Volendam weer reden om te protesteren. Het is een facet van Sander van der Heijden. Die wordt uiteindelijk loslitten door keeper Ruiter en dan gaat Prent heel makkelijk naar de groen. Het betekent een penalty voor Cambuur en Giel van Ruiter. Maar wel heel makkelijk, jong. Ja, ik ging heel makkelijk liggen. Maar ja, contact is contact en de keeper laat die bal uit zijn handen. Dus natuurlijk, als je dan niet gaat liggen, dan krijg je hem niet. Dus ik denk, nou, gokje. En het gokje pakt goed uit en Reza houdt de holle koel. De topschutter van Cambuur maakt het 1-0 en dat is zijn 10e goal van het seizoen. En nog geen 2 minuten later valt eigenlijk de 2-0. Het is een plaatsje van een goal. De paas van Van der Waal. Beekmans neemt goed aan, draait om en knalt de bal onderkant laten binnen. Wat een doelpunt van Paul Beekmans. Schitterend hoe hij het aanmaakt en Cambuur op een comfortabele 2-0 vastsprong. En de Ljouters willen meer. Prent, maar de stekpaas op Reza Goganiat. Op keeper Ruiter, maar die krijgt de bal recht op hem aan. De kans op 3-0, maar er is ons niet aan de hand van Cambuur. Nee, er was ook niks aan de hand. Ik bedoel, ja, we creëerden kansen, we hadden goede loopacties. Dus ja, er was niks aan de hand. Maar ja, dan komen die 2 rare minuten eraan. En dan sta je voor dat je het weet, 2 tegelijk. Het begint met een hoekskop van Volendam. Die komt op de holle van de volslaan vrijstehende Ricky Kruis. De liedste man van het veld maakt het op nette Johan Wiese 2-1. In het verleden is dat ons ook al veel te veel gebeurd. Dat we vanuit een dood spelmoment dat we de wedstrijd ineens uit handen geven of de tegenstander maar even het gevoel geven van er valt misschien nog iets te halen hier. En dat mag ons niet gebeuren, klaar. En een minuut later valt echt de dubieuze 2-2. Dit is de situatie. De bal weer terug Volendam naar voren kopt. Platjesje dik boetenspul, maar Luiring gaat de bal nog onrekken. En dan is het boetenspul opheven. Platje maakt het 2-2, maar de vraag is of de goal wel tellen mochten hier. In mijn optiek, als je een bal uitverdedigt en je speelt hem de richting op naar iemand die buitenspel staat, is het buitenspel. Maar schijnbaar zijn de regels tegenwoordig anders. Nou, dat is prima als dat gehanteerd wordt. En vervolgens denk ik dat David, die ziet dat gebeuren. En onze verdediger moet aancoachen dat hij die bal moet laten gaan. Dan weet je zeker dat het buitenspel is. De tweede helft is een stuk minder onttrekkelijk als de eerste, maar beide ploegen krijgen nog wel kansen op de winst. Dit is Dominique van Dijk, boetekant peel. En daar komt Cambuur goed bij. En in de allerlaatste minuut is Cambuur ook nog dichtbij. Van der Heijden zocht de vrijheid bij invaller Nelson Wouw. Zijn schot is wel hut, maar net zuiver. En zo eindigt de wedstrijd in 2-2. Uiteindelijk ja, loopt het op 2-2 uit. Maar goed, zeker wat je net zegt in de eerste helft. 2 momenten dat hij een goal afkeurt en ja, die buitenspel al dan niet situatie wel goedkeurt. Dan blijft het teleurstellend.